Sabrina Lucy, gefeliciteerd. Het hoofdtoernooi van de Champions League is bereikt. Mooie overwinning, hè? Ja, super. Begon moeilijk. Kwamen achter. Maar we hebben ons goed herpakt en uitgelopen tot een goede zege, denk ik. Jullie kwamen 1-0 achter. Oh jee. Ja, de bank was het even schrikken, maar we hadden er alle vertrouwen in dat mij dat goed gingen afmaken. Waarom hadden jullie er zoveel vertrouwen in? Nou ja, de training, overal gaat het goed en je hebt vertrouwen in elkaar sowieso, denk ik, als team. En ja, we wisten het gewoon. 3-2 bij rust, dat was wel heel spannend. Was dat nodig? Ik weet niet dat het nodig was, maar misschien was er wel spanning in het veld, dat weet ik niet. Maar ja, maakt niet uit, we hebben gewonnen en we hebben goede doelpunten weer gemaakt, dus het is goed. Tweede helft, ook nog 3 doelpunten. Was die tweede helft nou echt veel beter of niet? Nou ja, ik denk dat zij vooral moe werden en wij werden ook misschien wel wat beter. Maar we hebben het goed uitgespeeld. Jij werd natuurlijk niet zo moe, want jij mocht invallen. En hoe? Ja, ik kwam erin en ik dacht, ik schiet gewoon en ging het gewoon in. Dat was een super gevoel. Gewoon, zegt Sabrina Lucy dan. Nee, niet gewoon. Maar ik dacht gewoon, ja, ik schiet en hij gaat er fantastisch in en ontzettend blij mee. En dat we gewonnen hebben is natuurlijk ook super. Het mooie aan jou is als je scoort, jij springt 6 meter de lucht in ongeveer, hè? Ja, dat hoor ik vaker, maar ja, ik kan niet oefenen wat ik doe. Dat is gewoon oprechte blij, denk ik. Dat is gewoon... 3 gespeeld, 3 gewonnen, 9 punten. Kunnen jullie dan ook heel erg tevreden zijn of zijn er toch nog wel dingen waar je zegt van, nee? Nou ja, natuurlijk zijn er altijd dingen die beter kunnen en dat gaan we ook zeker analyseren met z'n allen. Maar we gaan nu genieten van het hoofdtoernooi en kijken wat het ons brengt. Besef je het al een beetje eigenlijk? Je gaat gewoon in het hoofdtoernooi van de Champions League spelen. Nee, nu is het nog even ongeloof, maar dat komt wel van het weekend. Nou, wie wil jij eigenlijk? Ver reisje? Ja, gewoon topclubs. Ik weet het niet. Ik moet nog even nadenken wat het allemaal, wie er allemaal in zit. En het is gewoon, maakt niet uit als we maar doorgaan. Miedema doet ook nog mee ergens, hè? Ja, die hebben we vorig jaar al verslagen. Dus ja, wie weet. We weten het niet. Maakt niet uit wie, maar we doen er alles voor.